En klop aan my die deur. Toe vra ek nou 7 uur, ek het nie met jou gemaak nie. Ons sal as dit afgeskop het meneer, as sal dit afgeskop het mevrou, as jy dit gedoen het. En moenie ons op pad staan nie, want ons gooi sommer vir jou ook in die weg. Dit is baie serieus. Die man lê nie kooi. Hy dop jy gaan. Lê nie kooi met 'n onderbroekie. Ons vat hom sommer net so gooi net ek op bes oor hom. Dit is wat dit is vir intimidasie. Vir 'n medalje van hy is die man gepraat met die leier. Kom maar spoor aan die kant. Net 'n leier question gevra. Hoe kan doen julle? Hoe kan julle van my ma praat met ma's lankal toe? Net 'n question gevra. Hy kom met sy toilet uit. En ek sê nog vir hom, lyk my hy doen recording, want dit foon hy. Die polisie om hom dadelik te kom optel. En julle bly hoe lank? Ik ben 27 jaar oud. Die man bleef maar 4 jaar. Maar wat die man niet ingetreken. 3 keer. Hij is gekoppeld hier. Vader, man, die man bleef nog 4 jaar. Ik ken niet van die man niet. Die man bleef nog 5 jaar. Ik ken niet van hulle niet. Maar alle twee. Dat is kinderen van mij. Ik ken niet van hulle niet. Ik heb nog die dag een grap gemaakt met Daan Brand. Nee? Toen maakte ik een grap met Daan Brand. Ik zei voor Daan Brand. Luister. Wat denk jullie nou? Jullie zijn jong mensen. Wat denk jullie wat ze in die gang? Denk jij niet dat die man het oog op je vrouw of smaakwaar niet? Hoe kom je daar hond om een man weg te blijven antwoorden? Hij wil om toegang te die plekken. En deze is iets wat je gevoel wat die dame heeft. Maar hoe kom ze niet hoe voel je het? Wat zeg je antwoord? Ja, ik is een oude vrouw. Hij zegt een oude vrouw. Oud Tannie. Oud Tannie, maar toen. Misschien zeggen we van weer kaart. Hij is gewoon die oud Tannie, hij heeft dan een jongvrouw getrokken. Kom maar nog met oud Tannie. Hij heeft een jongvrouw. Ja. Hij heeft een jongvrouw van deze kant. Toen lachen het twee mannen. Ik wil niet dan zo obvious maken. Dat ik mijn ideeën, ik wil voor hem exposed in de media. Dat zijn machtsmisbruik. Het feit dat hij gezien heeft die man verkeerd van hem. En hij een vinger verdoen. Dat is een zaak maakt die intimidatie met dames. Statements gevallen worden aan de schop ingegeven. En het lang na door die opgetreden. Toen was haar statement en die statement wordt, en zij wordt gedwongen, zij doen het onder duress. Ja. Zij was geforst om te zeggen wat er niet aan die dagvaarding inkomt. Wat ik hij fiet voor mij. Ja, hij fiet. Dat is niet zo. Dat is niet zo. Toen kan ik niet, toen had ik blank. Toen is het gebeurd, de 27th, the 31st, the 7th, I mean the 5th. De 5th, ja. Nou, en mijn nerves is klaar. Because niks wordt gedaan voor die man. Als het komt bij donderdag, dat is mijn nerves al klaar. Het was vrijdag is dat niet goed. Hij zei weekend weer druk aan en dan beginnen die weer een boer nog altijd weer. En niks wordt gedaan aan die man. Die man kan niet aan mijn bab de los zijn. Zelfs die politie kan dan week en dan was een naam zien trekken, die kan spelen jong. Hij spelen hard music. En dan drank. En dan nou sang hij, jou maasepie, jou sakker die maaks wordt gepast. Maar gelukkig heeft hij die tijd gekregen. Dus ik zei,